En ik snap op een gegeven moment Wilders niet. Kijk, ik snap wel. Kijk, het is misschien makkelijk om hem af te maken of zo. Maar het is niet zo dat ik hem helemaal haat of zo. Kijk, ik vind het gewoon. Hij is eigenlijk op dit moment de enige goede politicus. De andere politici kunnen hem gewoon niet aan. Hij zit gewoon in zijn eentje tegen de Kamer. En hij wint het ook nog. En hij krijgt nog meer stemmen. Het is echt. Alleen, soms snap ik hem niet. Want dan gaat hij wel. Weet je, dan roept hij hier allemaal dingen. Het is allemaal tuig. En al die mensen moeten zo uit ons land wegblijven. En ze verpesten alles. En dan gaat hij wel naar Australië. Dat vindt hij dan een mooi land. En dat snap ik dan niet helemaal. Weet je, ik bedoel, Australië, het land bij uitstek wat gewoon de oorspronkelijke bewoners heeft uitgemoord en weg. Gevoerd ongeveer, de Aboriginals. En dat vindt hij dan een leuk land, weet je. En dat snap ik niet, dat hij dat dan een leuk land vindt. Dat denk ik van, dat is dan toch het hele verkeerde land. En dan gaat hij op de foto met een koala-beer. Ja, weet je, dat snap ik dan ook niet. Wat wel een hele leuke foto was trouwens. Want ze lijken een beetje op elkaar namelijk. Ze hebben allebei van die kleine bruine kraaloogjes. Een beetje hetzelfde haardracht zo. Het ziet echt serieus, het is een beetje hetzelfde. Je zag ook die koala-beer denken van, het is gewoon eentje van ons. Gewoon een hele soort grote, rijke koala-beer is dit. Ja, en hij houdt van dieren, dat vind ik schattig, weet je. Hij heeft ook, zijn kat was overleden en was hij ook helemaal ondersteboven van. Wel mooi, weet je, dat hij wel van dieren houdt. Het was een hele verschrikkelijke dag natuurlijk voor hem. En had nog wel een leuk berichtje van Henk Krol gekregen. En ja, maak er samen een feestelijke, onvergetelijke en vooral gezellige dag van. Dat doet hij. Dan gaat hij op de foto met een koala weer. En dan snap ik Wilders niet helemaal, weet je. Want dan, weet je, dan roept hij hier gewoon de meest verschrikkelijke dingen. Allemaal leugens, weet je wel. Al die vluchtelingen, ze verkrachten onze vrouwen. En ze verpesten alles. En ze breken ons hele sociale stelsel. En allemaal leugens. En dan gaat hij op de foto met een fucking koala beer. Ik bedoel, koala beer kwam dus oorspronkelijk niet voor in Australië. Kwam uit Indonesië. Hebben ze naar Australië gebracht. Die vrat zoveel eucalyptus, dat er gewoon geen eucalyptus meer was voor andere dieren. En toen zijn er 25 inheemse diersoorten zijn uitgestorven door de koala beer. Snap je? En dit is niet waar, maar zo zie je hoe makkelijk het is om met leugens een bepaalde groep in de hoek te drukken.